De twinkeling is weer waarom in de egen van Marit Leenstra. Ze stiet onder start van dit NK afstand op het Jereveen met als doel 1 ticket voor de World Cup te heljen. Maar 3 dagen later had ze 4 tickets voor de Wereldbeker en ook nog eens 4 podium plakken. Ja, hoop is echt dat het weekend, dat het seizoen kan beginnen. Maar dat durft ze eigenlijk haast net om te tinken, maar ja, dit is super. Het is opmerkelijk, de comeback van Marit Leenstra. De Aroene 2 hier ziet de 21-jarige Wiekelse in een behoorlijke dip. De oergang van Jong Oranje naar de kampioensploeg van TVM valt zwier. Onder leiding van coach Gerard Kemkers maakt ze takgroeien naar de absolute wereldtop. Maar goede resultaten bleven uit. En als ze haar echt net witte kwalificeren voor de Olympische Spelen in Vancouver, rekt Leenstra stadig gewoon het plezier in het rieden kwijt. Ja, het was voor mij heel lastig om in de training kon ik bijvoorbeeld iedereen wist net bij haar. En dan krijg je toch altijd het gevoel van zij is volle beter als ik. Terwijl het in de training net altijd zo of in de wedstrijd dan net altijd zo te wezen. Maar in training ken je misschien volle meer om, maar in de wedstrijd moest het nog een keer doen. Ja. Die 2 hier bij TVM, is dat dan votsmieten tiert? Nee, zeker net. Ik heb er wel dingen van geleerd. Ik weet nou dat ik me net gek maatje moet. En dat ik me gewoon op de rijden moet concentreren en gewoon mijn ding moet doen. Hebben jullie bij TVM haar misschien in de vernieling gejaagd? Nee, gelukkig niet. Dat blijkt wel. Nee, oké, maar de afgelopen 2 jaar was niet echt geweldig. Nee, maar goed, ik bedoel, in de vernieling jagen is iets definitiefs. En dat is dus niet gebeurd en dat hebben we natuurlijk ook niet gedaan. In de zin van, dan klinkt het alsof dat een keuze is. Dat is natuurlijk nooit een keuze. We hebben Marit in een positie proberen te brengen om in de luwte van anderen. Dat heeft ze misschien niet zo ervaren. En ook gelijk in het TVM Groen op het niveau willen mee. En vanuit junioren wereldkampioen. Je hebt altijd het voorbeeld van Sven Kramer in Irene Wust. En die sticker wordt je opgeplakt en noem maar op en noem maar op. En dat was allemaal net even te veel. Op advies van Gerard Kemkers maakt het Leenstra onder het begin van dit seizoen de oerstap naar de Hofmeijer-formatie. De ploeg van coach Jan van Veen. En dat is dan weer een orde bekende, want Jan van Veen, wie bij Jong Oranje, ook al coach van Marit Leenstra. Ik heb een hele goede simmerhand. En ik heb heel erg naar mijn zin bij Hofmeijer. En Jan van Veen past heel goed bij mij. Maar dat ik dit weekend als uit zou rijden, dat ik zeker net verwachten. Ik wil gewoon langzaam opbouwen en dan misschien wat er zo gebeurde. En dat het nou al zo gebeurt, dat is super. Ja, want de naam van Jan van Veen, die trainer, komt heel tijd voorbij, hè? Wat is het geheim van die man? Nou, hij weet bij mij gewoon de goede technische aanwijzingen te Jan. En hij zet gewoon de goede dingen op de goede momenten. En dat resulteerde dit weekend in 4 podiumplakken en volle belangrijke dus 4 tickets voor de Wereldbeker. Al zullen ze die lang net al rijden. Het NK Allround en het Europees kampioenschap, dat bindt de belangrijkste doelen voor dit seizoen. Coach Jan van Veen is over dit weekend vooral tevreden over haar 1500 meter. Nou, ik denk dat 1,57 toch wel redelijk is. En dan doe je wel mee, zeg maar. Zei hij met een glimlach. Ja, natuurlijk. Kijk, daar win je nog niet mee. Ik bedoel, en ik blijf ook altijd Marit voorhouden en ook mezelf en ook de rest van de ploeg. Er zijn natuurlijk best wel al aardige prestaties, maar we zijn net begonnen en we moeten nog een hele hoop doen en programma's draaien voordat we nog een stapje kunnen maken. Dus daar blijven we eerst maar bij. Nou, jij begint over de 1500. Ik vond 1,16 ook niet verkeerd op de 1000. Nee, nou goed. Dus dan weet je ook wel dat 1,16 ook wel redelijk is, internationaal gezien. Ja, klopt. Marit Leenstra, ze kwam te kwad bij TVM, maar ze beziekt het nou via een oorpaad de top te bereiken. Ze gaat voor een tweede kongens. En bij dit eerste kampioenschap mag ze haar gelijk al de koninginnen nemen van dit weekend. Ik heb 4 keer op het podium staan op alle afstanden die ik meedoen hier. Hetzelfde hield ik voor Laurine Verriesen. Het 3 afstanden rijden 3 keer op het podium staan. En iedereen wist het 2 gouden medailles. Dus ik denk nog wel een discussie hoe harder wie de koningin van dit weekend is.